Wiuren. We varen naar de baai van Ilha Grande. Prachtige omjouwing. Komt heel erg dicht bij het ideale plaatje van mooi, mooi, mooi. Schitterende omjouwing. Prachtige baaien. En ski en wetter. Vanzelfs kun je hier net met de auto komen, want er is een eiland. Dus de gemiddelde Braziliaan die komt even een terras gaan pikken met een helikopter. Heel gewoon. Wiuren. De ongroei is verschrikkelijk in de tropen. Het gaat zo verschrikkelijk hard en de antifouling is er net zien opboksen. Dus er zit neer op als adem inhouden, onder het skipdoeken en maar wiuren. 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 Dagenlang. Dat water daar tussen die beide eilandjes heet de Blauwe Lagune. Nou, weet je wat erin? Broek Shields hebben we net zien, maar wat we wel zien hebben? Oh. We snorkelen hier urenlang en kunnen er maar geen genoeg van krijgen. Even een lietse quiz. Zie je de vis? Skitterende beestjes en ze had zo verschrikkelijk droog.
Ik zie mijn visjes zien zitten. Het zwemt hier om. En het verandert iedere keer van kleur. Let maar eens even op. Hier is het bruin. Hier is het bruin spikkelen. Hier is het ook bruin. Maar let op, hij zwemt voort. Bam. En hier is het lichtbruin. Hier is het gastreerd. En hier is het lieke wit als het zon. Die linker, juist nou in het midden. En dit is de enige zee-igel die we in al die tijd zeggen. De vormen en de kleuren van die planten, dat is echt onwaarschijnlijk mooi. En gelukkig had de GoPro deze schildpad oppakt, want ik ga hem echt nooit zien worden. Dit is wel zo'n neuroslipcamera-artiest. Dit is weer een keizersviske. Uit het orenfilmpje wint ik, maar dit is een andere kleur, maar hetzelfde gedrag zien wel. Lieken is gierig en zien, wat is het rijden. En op naar de volgende mooie baai. Het houdt net op. Het houdt echt net op. Hier gaan ze een paar verstoppen. Een bananenplantje groeit gewoon niet wild. Grote bamboe. Hele grote bamboe. Zo, een liaan. Of, misschien net. Misschien gewoon een stroomtritje in de jungle. Deze boom had wel hele aparte vruchten. Komen direct uit de stam bij. Het is mooi droog op het ras, maar gelukkig kunnen we nog een plakje vinden.
en we gaan weer verder, want we zijn nog een keer illegaal hier in Brazilië.